Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Keramiekmuseum Prinsessenhof en de Museumvereniging. In mijn ziektocht naar stille schatten zal ik extra voorzichtig wezen met nou, want alles is hier brekbaar. Keramiekmuseum het Prinsessenhof in Leeuwarden met keizerlijke schatten. Hallo. Hallo. Miranda Werkman. Eline van den Berg, welkom in het museum. Wat is misschien dit, Eline? Nou, we hebben een hele grote collectie van zowel Europese als Aziatische keramiek. En we hebben boven een stukje staan wat misschien wel heel mooi het band tussen die twee aangeeft. Dus we gaan even die kant op. Ja, graag. Ja. Ik wil je even meenemen naar dit vaasje. Dat is een heel bijzonder vaasje uit de 19e eeuw. Met daarop een Friese dame afgebeeld. En zij was de eerste westerse dame die in Japan terecht kwam. Hoe dat zo? Hoe kwam zij daar? Zij was met haar man meegegaan, die werkte voor de VOC en werd opgeroofd op het eilandje Deshima. En hij wist dat hij zijn vrouw niet mee mocht nemen, maar hij was eigenwijs en hij dacht, ik doe het toch. En zij werd uiteindelijk enkele weken op het eiland toegelaten. En ja, dat was natuurlijk enorm opzienbarend. Voor Japanners die hadden nog nooit zo'n vrouw van zo dichtbij kunnen bekijken. En helaas is het zo dat zij na een tijdje weer terug moest met hetzelfde schip naar huis. Want dat was gewoon... kreeg de tasstemming net. Inderdaad, het werd uiteindelijk niet toegegeven om daar te blijven. Ze is met hetzelfde schip weer teruggegaan naar Nederland. Het is heel triest, ze hebben elkaar ook nooit meer gezien. Hij is daar gebleven. Maar goed, ze is wel heel bijzonder daar geworden. Eeuwige roem. Precies, want ze is dus door haar bijzondere verschijning, haar kleding, Hollandse kledij en haar krullen, ja, is ze op verschillende prenten afgebeeld en uiteindelijk ook daarna en zelfs nu nog afgebeeld op onder andere dus keramiek. En daardoor echt een Japanse of exotische beroemdheid geworden. En Japanners komen hier graag heen om haar ook nog even te bekijken. Ja. Wie dat ik oors om, want zij wie dan inspiratiebron voor de Japanners, maar hebben wij dat ik bij de Japanners hoor? Absoluut. En misschien is het wel leuk om ook even naar het depot te gaan. Daar heb ik een ander stukje wat uit het westen komt en wat laat zien hoe Japan ook een inspiratie vormde. Nou, hier zijn we dus aangekomen in het depot. Ik voel me echt super vereerd dat ik hier nou omstappen mag, want je komt er natuurlijk helemaal geen bezoekers. Nee, klopt. Normaal is dit echt voor bezoekers verborgen. En, het is een hele diverse collectie uit echt allerlei verschillende landen. En als je nou je omdraait, dan zie je daar het stukje waar ik het boven over had, waar je dus de Japanse inspiratie in terugziet. Wat is het, Eline? Het is een vaas uit het einde van de 19e eeuw. En deze is in Engeland gemaakt naar het ontwerp van Christopher Dresser. Japan ging toen voor het eerst open voor de westerse landen. Ze mochten voor het eerst het land toetreden. En daardoor kwam er ontzettend veel kunst naar Europa toe. Dat wie naïef zelfs? Klopt, hadden ze allemaal nog nooit gezien. Dat was fascinerend. Dus men maakte heel veel objecten die geïnspireerd waren op Japanse prenten en keramiek. En dat zie je hier ontzettend duidelijk in terug. Want waar is dit dan op geïnspireerd? Dit is geïnspireerd op een prent genaamd De Grote Golf. Die dateert uit het begin van de 19e eeuw. Een hele... En dat is de golf, ja. Precies, ja. Nou ja, daar zie je het precies in. En daar lieten veel kunstenaars zich door inspireren, zo ook Christopher Dresser. Christopher Dresser die leefde ten tijde van de industriële revolutie, dus waarbij alles met machines gemaakt ging worden en met hele mooie glazuren die ook nieuw waren en door die industriële revolutie, door die nieuwe technieken gemaakt konden worden. Dus hij combineerde eigenlijk die twee heel goed met elkaar. Precies, hij combineerde het beste van beide werelden. Ja. Dus het exotische met de nieuwe technieken in zijn eigen land. En daar kwam zo'n product uit voort. Maar waarom zit het dan het Bob in het museum? Ja, op dit moment past het nog niet helemaal in de vaste opstelling. Maar dat gaan we zeker iets aan doen. We zijn ermee bezig om te zorgen dat ook dit stuk een mooie plek krijgt, passend binnen die thematiek van de inspiratie van Japan. Dus nou nog in het depot als een prachtige stille schat. We zijn hier dus bij nog zo'n iconisch stuk van het museum. Dit is een vaas uit China, gemaakt in het begin van de 15e eeuw. Zo. En die is gemaakt van porselein. En nou, in die periode kenden wij in Europa het porselein nog niet, dat was pas veel later.
Maar deze vaas is gemaakt waarschijnlijk in opdracht van de Chinese keizer. En waarom? Wij denken dat dat is gedaan om uiteindelijk aan andere heersers te geven, aan andere landen. Om te imponeren. Inderdaad, een heel imponerend stuk. En dat zie je ook door de afbeelding. Er is een hele grote draak op afgebeeld met 3 klauwen. Nou, de draak was echt het symbool van de keizer. Een heel krachtig en mythisch dier. Er zijn wereldwijd een paar van deze vazen bekend, waaronder ook bijvoorbeeld in Turkije en in Oslo. En daarnaast En dus hier in het Prinsessenhof, dan is je wel heel zeldzaam. Klopt, het is echt een heel bijzonder stuk. En zoals ik net al zei, porselein kenden wij in Europa nog niet op dat moment. Maar dat kenden we wel in de 17e eeuw. En in Nederland, met onze handelsgeest, wisten we daar heel slim op in te spelen. En daar kent iedereen eigenlijk het Delfts blauwe van. Dus wellicht is het goed om toch weer even naar het depot te gaan. En dan laat ik je een mooi stuk zien wat daar iets over kan vertellen. Dus we gaan even die kant op. Nou, dit is dus het bord wat ik je wilde laten zien. Hè, met in het blauw? Klopt, en het is ook niet in Delft gemaakt. Oh ja. Maar wel in Nederland, in Haarlem namelijk. Want wat veel mensen niet weten is dat men in Haarlem ook heel succesvol het Delfts blauw maakte. Eigenlijk in verschillende plekken in Nederland. Ja. En ze waren nog ergens goed in om ook inspiratie van dichterbij te halen, namelijk Italië. En dat is waar dit bord een heel goed voorbeeld van is. Want dit is namelijk geïnspireerd qua decoratie op Italiaanse decoratie. Maar nog heel belangrijk, de techniek om dit te maken, die komt ook uit Italië. Dat noemen we tindglazuur. En door deze glazuur konden we dus over het aardewerk een wit laagje doen, waardoor het net lijkt alsof het porselein is. Precies. Ja. En zo is uiteindelijk ook het Delfts blauw zo succesvol geworden, omdat ze op zo'n goede manier met deze techniek het Chinese porselein konden kopiëren. Heb ik wel wat leerd. Ja, enorm verhaal. Maar waarom zit het net in het museum, deze? Deze is helaas afgevallen tijdens onze selectie van de tijdelijke tentoonstelling. Ja, het is zoals ze zeggen, kill your darlings, zo ook bij deze. Maar we gaan zorgen dat deze binnenkort weer voor alle bezoekers te zien is. En om die tijd is het een stille stille schat. Voila. Voila. Yeah. I'm only coming out to play. Nou, hier heb ik de laatste stille schat voor je. Oh. En wat denk jij dat het is? Nou vrees me wat. Nou, net een vaas in elk geval. Ik weet niet, is het een soort van trofee of een prijs? Of... Het is een hoedehouder. Een hoedehouder van porselein gemaakt uit de 18e eeuw voor de Chinese keizer. Dan mag je even niet lezen hoe dat werkt. In deze bolling, daar deden ze een geur van wierook waarschijnlijk in. En hier zie je verschillende gaatjes zitten. En daar kwam die geur dan uit. Dus als En dan roekte die wel lekker. Precies, dus als we hem dan weer opzetten, dan zat er weer een hele fijne geur aan. En dat was daarnaast een heel prachtig object voor hem ook om te zien. Want het is, je ziet hier zowel ook wat westerse decoraties in, zoals inderdaad hier soort patroontjes die in de 18e eeuw in Europa heel populair waren. Maar ook weer hele typische Chinese decoraties zoals hier. En bijvoorbeeld dit imiteert Chinees lak. Dus eigenlijk bij elkaar zijn het allemaal verschillende stijlen die samenkomen en uiteindelijk tot een hoedehouder functioneerde. Waar broekte dit? Wie dat voor elke niet in? Nee, dit was echt een heel erg exclusief product. Het was niet voor de gewone man. In dit geval staat er ook een stempel op. En daar staat dat het voor de keizer Qianlong is gemaakt. Ik loop die voor het dadelijks. Ik kan het goed lezen, maar... En waarom zit het net in het museum? Ja, nou ja, zoals met veel stukken. Je zou eigenlijk het liefst het hele depot wel willen laten zien aan iedereen. Maar je moet keuzes maken. En bij deze is het zo dat hij dus in het depot verblijft. Gelukkig ben wij er mooi. Stille schat. Na een week ben ik in het museum Opstelaan op de Diek. Ik vind daar een heel handig huishoudelijk boek. Dit programma waard mij mogelijk maken door Keramiekmuseum Prinsessenhof en de Museumvereniging.